Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu met het Zeeuwse nieuws van vandaag. Oké, daar gaan we. Het is een bijzonder weekend op de Beverlanden. 3 musea werken samen en dat om de geschiedenis hier in de regio onder de aandacht te brengen. Je begint bij ons op het museumterrein met een rondleiding. Je gaat met een ouderwetse bus naar het volgende museum. Dat is het Historisch Museum de Beverlanden. Daar krijg je ook een rondleiding. Vanaf daar naar het Zeeuws Fruitmuseum in Capelle. Weer een rondleiding. En je eindigt in Hoedekeskerken. Na de eerste stop ging de reis verder. De bezoekers stapten weer in de historische bus op weg naar het volgende museum. Wat vindt u ervan om dit zo met de bus te doen? Leuk. Ja. De zoon is gek van treinen. Doen we vandaag de busroute. Zien we ook nog wat een museum. Vinden we leuk. En na een korte rit werd de groep weer vriendelijk ontvangen door de volgende gids. Volgens mij alsjeblieft. We vinden het natuurlijk heel leuk om nieuwe bezoekers te ontvangen. En deze samenwerking met de stoomtrein en het museum in Capelle geeft een unieke gelegenheid om eens heel de Beverlanden af te gaan. Nou, leuk dat we daar een onderdeeltje van kunnen zijn. Er was niet genoeg tijd om het hele museum te bekijken. Daarom bleef het bij een bliksembezoek langs een paar bijzondere onderdelen. Gelukkig hebben we al een beetje kunnen oefenen en natuurlijk gisteren ook al een dag gehad. Dus we hebben er vertrouwen in dat het gaat lukken. Maar we moeten gedisciplineerd rondleiden. De rechtbank vindt dat de provincie beter moet onderbouwen waarom het afschieten van damherten nodig is. Natuurorganisaties krijgen daarmee voorlopig gelijk. Het afschot was bedoeld voor de manteling van walcheren, de kop van schouwen en de haringvreter in het Veerse Meer. De provincie krijgt nu 2 weken de tijd om met een betere uitleg te komen. Suikerbietentelers in Zeeland moeten extra alert zijn op schimmels. Daarvoor waarschuwt de Nederlandse bietenorganisatie. Op tal van percelen in onze regio is de bladschimmel Cercospora aangetroffen. De telers wordt geadviseerd hun gewassen wekelijks grondig te controleren. En na de Duitsers willen ook de Belgen af van hun contract met scheepsbouwer Damen. Ook zij vinden dat de bouw van hun fregatten te langzaam gaat en te duur wordt. De scheepsbouwer uit Vlissingen verkeert in financieel zwaar weer en heeft ook juridische problemen. Er loopt een rechtszaak over het betalen van smeergeld aan ambtenaren. Nu staat deze gerestaureerde brandweerwagen uit 1937 nog tussen de moderne wagens in de kazerne van Vlissingen. Maar dat is zonde, vindt de stichting die hem beheert. Want zo ziet niemand hem. De bedoeling is dat hij dus vanuit deze kazerne naar buiten gaat. En we zullen er eventjes naartoe lopen, waar hij naartoe gaat. De provincie heeft €21.000 neergelegd om de wagen in een glazen container te zetten. En zo kan iedereen de oldtimer bewonderen. Nou, hier zijn we dan voor de kazerne uitgekomen. Het staat eigenlijk op een prachtige plek, wat hier nu nog groen is. De bedoeling is dat de auto hier gepositioneerd gaat worden, precies voor de kazerne. En de container die zal voorzien worden van ledverlichting, dat die ook 's avonds in het donker voor iedereen goed zichtbaar is. Het idee is dat de wagen op zijn 90ste verjaardag buiten in de container staat. En dat is volgend jaar. Een droomstart voor beachsoccer Zeeland in de finale van de strijd om het landskampioenschap. Met dit schitterende doelpunt zet aanvoerder Michael Krans zijn ploeg op het juiste spoor. In de finale van de Nederlandse eredivisie is Altena uit Werkendam de tegenstander in Terneuzen. En na de 5-2 van Rick Gort lijkt het duel beslist. Maar Altena komt nog terug tot 5-4. Daar blijft het bij, waardoor beachsoccer Zeeland voor het eerst sinds 2009 kampioen van Nederland is. We waren ongeslagen dit jaar, dus we hadden echt wel vertrouwen. We hebben de afspraken allemaal nagekomen, dus we hebben echt een topprestatie geleverd. Ja. Het kampioenschap valt samen met het 20-jarige bestaan van de club. Een jubileum om trots op te zijn. We zijn de grootste club van Nederland. Als je kijkt naar het ledenaantal, met een vrouwenteam, met jeugd dat heel veel traint bij ons. Dat het deze vormen zou aannemen hadden we nooit gedacht eigenlijk, nee. Beachsoccer Zeeland mag volgend jaar meedoen aan de Champions League in Portugal.
Nou, ook vanavond en vannacht voeren wolkenvelden de boventoon. Af en toe ook een paar opklaringen. Het blijft wel droog. Minimumtemperatuur zakt naar zo'n 12 tot 15 graden. Met aan zee nog een matige tot vrij krachtige noordwestenwind. Nou, morgen opnieuw een afwisseling van bewolking en zonneschijn. Op de meeste plaatsen blijft het droog en nog altijd relatief koel. Met middagtemperaturen van 20 of 21 graden. En dat bij een matige tot vlak aan zee vrij krachtige noordwestenwind. Nou, deze afwisseling van bewolking en zonneschijn houden we de rest van de week vast. Op de meeste plaatsen blijft het droog. Alleen op woensdag is de kans op regenbuien tijdelijk wat groter. Maar ook dan zal het niet gaan om al te grote hoeveelheden. Nou, na woensdag blijft het opnieuw droog. En vanaf vrijdag dan gaan waarschijnlijk weer de temperaturen oplopen naar zo'n 24 graden. En tot zover. Online houden we je natuurlijk in de tussentijd op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu een fijne avond en graag tot morgen.